meisjesmuzikanten en dirigenten Nicole Peltzer, bedankt voor jullie optreden. Nicole, wat een geweldig, wat een geduld heb je bij deze blokfluiters om dit allemaal in 2 of 3 keer in te studeren. Dankjewel, Nicole. En dan krijgen we nu, dames en heren, hele andere muziek. Vorig jaar waren ze er niet bij, een aantal jaren daarvoor wel, en dit jaar ook weer. De vioolschool van Millen Engelen.